De politie had nog geen enkel idee waar er achter de sieradenroof in Bakhuizen zit. In de nacht van snijden op manje namen dieven 15 laden met juwelen mee uit een werkplaats van een klokkenmakker. Achter deze dwarren zit het werkplak van klokkenmakker Hans IJsselin. Hij is bot onder de stellerij en wil zelfs net reageren. Door de beroving denkt hij er zelfs om op te houden met zijn werk. Er zijn net alleen nog familiesieraden voortrekken. Ik zie klanten binnen flink duperen. Het gaat om zo'n 15 lades. Dus ja, echt wel een grote hoeveelheid is buitgemaakt. En die horloges die waren deels door klanten ter reparatie bij deze man aangeboden, maar deels ook in eigendom van deze man zelf. En hij heeft natuurlijk financieel leed hierdoor, maar er zaten ook een paar erfstukken tussen, dus hij heeft ook nog emotionele schade. In de buurt had net iemand wat jongen van de stellerij. En de politie had nog geen concrete aanwijzingen. Wel werden er nog tjoegen zocht.